Winner van 2 Giro-etappes, 1 Tour de France-etappe, klassementswinner in de Ronde van Polen en intussen de fiets in de Wielrenhong. Ik ga door Pieter Wening van de Harkema. Ek mij een van de meest bekende Frieske hurtfietsers sjoggen we vooruit naar de Benelux Tour. Wening zelfs zit ook in koers, maar net als wielrenner. Werk je sinds dit hier van Shimano, we doen neutrale services in de wedstrijd. Dus ja, we zitten er altijd bij tussen, zeg maar, als ploegleiders er net komen kennen, gotjes tussen kopgroepen, pelotons, er iets binnen, dan kunnen we ertussen en dan helpen we in principe iedereen uit de bron bij. Dus ja, we halen materiaal naar aan boord en nou ja, zo reis ik nog eens inderdaad volgens mij met het wielerpeloton. Het is altijd mijn wereldje geweest en ik zit er ook gewoon nog steeds bij tussen. En nou ja, klaar, het is eigenlijk, ja, het is gewoon eigenlijk nog wel een vertrouwde omgeving, zeg maar. En het is gewoon leuk, want je verneemt de wedstrijdspanning, verneemt zelf ook altijd naar mij. Dus het bloed wel speciaal, zeg maar. Koersen in eigen regio had Wening net een soort rieden, maar toch kan het nevens de oud-prof wel een boost Jan onder het gebied. Ik denk dat het best wel belangrijk is. Het is als just van ook jij van Peer die verliezen dat de Benelux Tour hier, of ja, toen de Binkbank Tour dat hij hier nog start in bal zit en daar staan juist hoe volle meer toerisme of onmeldingen of dat soort dingen dat er daarna te zien is, maar in de cijfers dat ik echt oprond, ja dan denk ik wel dat dat wat doet inderdaad. Hè. Ik bedoel. Ja, het is live in Nederland, in België te zien. Dus ja, en nu is het eigenlijk heel om jou een stuk. Dus ja, en het is eigenlijk in principe een heel volle wedstrijd. We sponsoren eigenlijk in het buitenland. Ik is al een keer het toerisme wat het heel vaak gesponsord is, maar omdat ze de mooiste plakjes zien laten willen. En daar is fietsen natuurlijk een unieke sport voor. De hurtfietser zocht een paar voordelen in het koersen in eigen regio, maar of het in een onder oerwinning helpen kan? Het morele voordeel, het mentale voordeel is een beetje aan. Als je in eigen regio bent, dat je misschien toch wat extra zien laten wordt, maar voor de rest had het net echt volle verschil. Ja. Het is net zo als je zegt van doe levert je meer vermogen als in Duitsland, zeg maar. Nee, die vliegen ik jammer genoeg net op. Hoe dan ook, het wordt koers. In een massasprint is Fabio Jacobsen de rapste. De Nederlandse sprinter van Quick Step die liet Marcel Kittel en Caleb Ewan achter hem.